Naast de kraan in de kitchenette kan u ook achterin uw Marco Polo water afnemen en zelfs douchen. Neem de doucheslang en koppel deze aan op de watertoevoer tot die vastklikt. Neem de douchekophouder en bevestig deze met de zuignap op de binnenzijde van de achterruit. Plaats de douchekop in de houder. Om de watertoevoer mogelijk te maken, zet u deze schakelaar aan. Op de sproeikop zit een hendel waarmee u vervolgens kan douchen of items kan afspoelen. De Marco Polo heeft een watertank van ongeveer 40 liter. U kan het niveau checken in het Advanced Control menu op het centrale scherm. Om water bij te vullen, opent u de klep op de linkerachterflank. Ontgrendel de dop door hem vast te houden terwijl u de sleutel omdraait. Vul nu bij met water of tuinslang. Opgelet, indien vol zal de tank altijd lichtjes overlopen. Plaats de tankdop terug en vergrendel opnieuw. Klik de afdekplaat op zijn plaats. Wil u het resterende water in de tank aflaten om het bijvoorbeeld te verversen, trekt u aan deze hendel rechts onderaan de douchekraanaansluiting. Zolang de hendel uitgetrokken is, loopt het reservoir leeg. Duw de hendel in om terug af te sluiten. Opgelet, het water komt terecht op de ondergrond. Let dus goed op waar en wanneer u het water laat weglopen en of dat wel is toegelaten.